Ja, het is alweer de laatste aflevering. Hè? Ja, het is de laatste aflevering. Vandaag? Ja, van het knutsenknutsenhoekje. De Spring Edition. Aan alles komt een einde. Zo ook aan het knutsenknutsenhoekje. Ja, jongens, alles heeft een einde en een worst wil twee. Precies. Maar we gaan het wel goed afsluiten. Laat ik wil net zeggen, laten we het gaan wij, wat gaan wij doen in deze laatste aflevering? Wij gaan vandaag ons eigen groente maken. We gaan tuinieren. De razende boeren. Maar Asper, wat hebben wij daar eigenlijk voor nodig? Nou, tuinplantjes in een zak van de Action. Nou, we gaan weer wat van de Action. Ja, ik heb meer dan niet nodig. En oef. Jezus man. Oh, heet iets. Oh, oh. Oh, maar die koelkast. Oh, de laatste. Proost Jim. Proost Jamai. Waarom hebben we voor deze groente gekozen? We hebben namelijk een sla en tomaten. Ja, want wij houden namelijk super erg van hamburger. Maar wat is een broodje hamburger zonder sla en zonder tomaat? Nou, nou eigenlijk helemaal niet. Nee. Dus we gaan eens even kijken wat zit er eigenlijk allemaal in de zak. Cocaïne. I'm in love with the coco. Een hele zak vol en tomaat, de zaad. We moeten het in een bos doen. Want dan kan het niet hierin. Er zit een gaafje in. We moeten ze in een bos. Waarom zitten ze er geen bier er niet bij? Waarom zitten ze dat er dan hier op loodzakken? Klootzak! Alles weer uit! Heel smurf. Nou, oké. Okay, Oh, dat was geniaal! Dat was een... Het was inderdaad die verbrilgrift! Weet je wat we gewoon doen? We doen het gewoon van de radlerblikjes. Ja, dan maken we een radlertuin. Een radlertuin. We maken een radlertuin. Laten we beginnen. Mits, jij bent natuurlijk een echte hovenier, een echte tuinier. Ja, ik ben vrij actief in het tuinieren, vooral met de moestuintjes. Dan moeten ze gewoon volstouwen met aarde en dan je zaadjes erop gooien. Het is wel droge aarde, zeg. Het is compost. Wordt dit dan bezorgd door de compostbode? Ik zat erop. Zullen we delen? Dat jij een beetje sla en een beetje... Nee. Jawel, dat is leuk. Nee, want dan kan je het in de gaten houden wat er eerder groeit. Ja, maar ik bedoel, van dan doe je hier dus nee, sla. Nee, Jesper, dat wil ik niet. Dan kan je ze toch net zo goed daar allebei en doen, mij eentje geven? Hè? Huh? Nou, dat kan ook. Hè? Huh? Zo, jezus. En denk nou gewoon een keertje na! Maar doe niet zo agressief. Nee, waarom denk je nou niet na, man? Je bent agressief, jongen. Ja. Jongen, zeg! Moet ik alles hier doen? Nou, vooral doe je helemaal niks. Oh ja! Alle voorbereidingen heb ik gedaan, jongens, voor dit programma. Oh alle ja! Voorbereidingen. Alle voorbereidingen. Oh, moet je kijken, wat zijn die zaadjes klein, joh. Ik vind het heel weinig zaadjes, hoor. Dat kan nooit veel zijn. Ik heb meer. Oh, Jezus, je hebt echt meer. Zo is die Jordaan. Kom er maar naartoe en kijk de mensen aan. Zo, als je ze ziet. Ga je zingen, ga je dansen, of je het wil of niet. Bij de Jordanezen, ja, daar moet je wezen. Wil je vrolijk door het leven gaan. Zo is die Jordaan. En die zal nooit verloren gaan. Hashem! Mijn sla staat. Besef je wel dat dit dan weer het einde is? Dat we weer heel lang geen ratelbier zullen drinken. Jij hebt het zwaar! Ja, daarom. Tomaten plukken! De ratentuintjes hebben we. Ja, Mits. Ja. Het is zover. Het einde. Het einde is nabij. Maar, niet getreurd. Zeker. We beloven jullie plechtig bij deze dat we niet weer een halve eeuw weg blijven. Nee, we zijn echt razendsnel weer bij jou terug. Ja, en we komen razendsnel weer keihard. Precies. Met gloednieuwe dingen. Dus hou ons zeker in de gaten via Facebook, Twitter. Maar ook natuurlijk via www.derazendereports.tv. En ik zou zeggen, blijf abonneren, blijf delen. Precies. Blijf mailen. Like het, deel het, mail het. Inderdaad. En dan zeggen wij bij deze salut. Adieu. Opruimen die tyfus, sorry. Ja, inderdaad. Wat een binde zeg. Wat een ellende. Ja.